zo graag subsidie voor mijn zender. Dus ging ik bij ons naar het gemeentehuis. Ik klopte op de deur en zei ik ben er. Ik hoorde niets, er was dus niemand thuis. Toch stak een vrouw haar hoofd daar om het hoekje. Ik wil geld voor mijn creativiteit. Net als zo'n schilder kliedert op zo'n doekje. Geef mij maar 1000 piek, dan ben je een beste meid. Ik zal je even gaan vertellen hoe het is gebeurd. De PTT die heeft dat zenden nog nooit goedgekeurd. Ze kwamen op een zaterdag al om 11:00. Ze zeiden breek je zender af en ik zei doe het zelf. Ze namen alles mee, ik wist niet eens die man zijn naam. Ik zei pas op als jij straks voor de rechter komt te staan. Ik ging naar de politie, vroeg om een procesverbouw. Want mijn zender is gestolen en dat is toch niet normaal. Ik wil zo graag subsidie voor mijn zender. Dus ging ik bij ons naar het gemeentehuis. Ik klopte op de deur en zei ik ben er. Ik hoorde niets, er was dus niemand thuis. Toch stak een vrouw haar hoofd daar om het hoekje. Ik wil geld voor mijn creativiteit. Net als zo'n schilder kliedert op zo'n doekje. Geef mij maar 1000 piek, dan ben je een beste meid. Op het bureau van de politie zei toen een agent: meneer, het wetboek is bij u zeker onbekend. Zenden is verboden, het was voor u de laatste keer. Dat ding is niet gestolen, u krijgt dat ding niet weer. Maar ik zei als eerlijk burger die zich altijd goed gedroeg: als ik nu eens om subsidie voor mijn zender vroeg. De gemeente heeft geld zat, want ik betaal een maandelijks huur. Dus op rekening van hen een nieuwe zender in de schuur. Ik wil zo graag subsidie voor mijn zender. Dus ging ik bij ons naar het gemeentehuis. Ik klopte op de deur en zei ik ben er. Ik hoorde niets, er was dus niemand thuis. Toch stak een vrouw haar hoofd daar om het hoekje. Ik wil geld voor mijn creativiteit. Net als zo'n schilder kliedert op zo'n doekje. Geef mij maar 1000 piek, dan ben je een beste meid. La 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 la.